Literatuur en kroketten. Net voor een dagelijks een combinatie die het voor de hand leidt. Toch wie snackbaar het Vliert op het Vliert in Ljouwert het juster toneel van een wier literair festival. Bekende schrijvers als Peter Buwalda en Nico Dijkshoorn lezen voor uit eigen werk. Tussen de patat en de kroketten trog. Opvallende gast is Sylvia Witteman, die het net vaak voorleest uit eigen werk. Onderweg viel er van alles te zien. Lieve koeien, een sluis die heel lang dicht bleef, een buitensporig dikke vrouw van middelbare leeftijd met kort rechtopstaand tomaatrood geverfd haar in een glitter t-shirt met in grote letters Twerk It op de voorkant. Jacco die is bij me gekomen, dat is een goede klant en die had een leuk geintje. Het begon helemaal met een geintje en die zegt van hey, ik wil wel eens wat anders. Ik zei nou, ik ga mee, tuurlijk. Dat is wel een uit de hand gelopen geintje. Ja, dat kan je wel zo noemen, ja. Ik doe dit ook heel graag, gewoon niet op de geëigende plekken voorlezen. Ik vind het echt een steengoed idee. Ik zou dat liefst door heel Nederland willen doen. Ja. Wat is hier nou zo speciaal aan dan? Nou, ten eerste, het is gratis. Normaal betaal je niet ten eerste, maar je betaalt normaal gesproken 12,50 of 15 euro. Mensen kunnen gewoon dooreten. Weet je wel, we zijn te gast gewoon bij een fijne plek. De organisatie hoopt takem hier weer een literair snackbar festival te houden.